Als je gaat autorijden, kijk dan over het schouder en in het spiegel. Blijf in de midden van de pad. Dat krijg je er nou van als je Twents direct in het Nederlands vertaalt. Want Twents heeft namelijk 3 woordgeslachten en Nederlands maar 2. Dus, zo gauw als wij vanaf die 3 naar de 2 moeten we kiezen. En wat kies je dan? Dat wat het in het Twents is natuurlijk. Spiegel en schouder zijn onzijdige woorden bij ons. Dus het skolder en het spiegel en ook het knie. Maar bij mannelijke woorden, die hebben bij ons den of n. Dus dat is extra lastig, want dat hebben we niet in het Nederlands. Dus moeten we kiezen wat daarop lijkt. Den, dat lijkt een beetje op de. Dus zeggen we de midden, want het is een midden van den pad. Een pad, de pad. Daarom ook het ergste wat je in Twente kan overkomen. De bier is op.